En je was beautiful op boven het vis. En ik was zo verschrikkelijk lief voor jou. En ik en jij op graften en op treinen en op voortvele lijnen. Zag dat ze iets gevrijd en nou was jij en je man both computer analysts. En last winter you tried to cut both of your wrists. En nou schrijf jij voor mij, ik kan niet meer slapen. Niet meer niet meer iets voor jezelf. En niet nooit weer voor mij zo niet. En mooi was je woorden ook, terwijl je menthol sigaretten rook. En een sweet dingen voor mij zit, terwijl je zweet in mijn arms lee. En die precieze woorden ik precies vergeet. Ik onthou net die rook en die zweet. En bouw voor de vis in jouw kale lichaam onder de koel. Summer cotton dress, niet meer slaap, niet meer lach, niet meer iets voor mekaar, niet nooit weer voor jou zo niet. En dat is misschien zoals de story uit die huisgenoot, maar hierin het skillen voor mij weggestoot. En dan hier jou maar in jou gezicht gekijk. En gezien, misschien moet ik gelukkiger lijken. Ja, toen ik niet en de slaap bracht niet. En het gevoel op mijn hart losdreef uit mijn leven zoals een roeiboot al in die rivier afdrijf. Ik kon niet meer slapen, niet meer lach, niet meer iets ooit recht en niet nooit weer voor je zon niet. En je laatste herinnering waarover ik zing is die nacht zo ik en jij die melktrein aan en die nacht en rijd tot aan de kant. Die ding dong gong van die breakfast waiter en die gang voorbij. En het was mijn wake up call, mijn lief. Jy het gesê wees asseblief lief vir my, maar ek het gedroom ons het in bou voor Wes gaan woon. En ek kon nie meer slaap, nie meer